Huh? Hoe ga je dat snijden dan? Alleen boven misschien is het zo. Zo, alleen daar, want dat is ook alweer een plankje daaronder. Ik hoef niet zoveel. Oh, dat moet zo, hè? Kijk jullie? Zo. Klein stukje. Klein stokje, want ik denk dat dit te zoet is. Moet ik ubi, maar dat is zo leuk. Zo. En lekker. Lekker. IJzer. Oh. Nou, pak maar dan. Je moet eten aan de dop. Zo? Ja, dat is lekker. Ik hoef niet zo groot, hè? Hoe dan? Zo is het goed. Zo is goed, toch? Ja, dat is goed. Lijkt me heel Zo, erg, zo. Goed zo. lijkt me heel erg machtig. Ga je echt opnemen? Stok voor stok. Dikke stuk. Oeh, de roos onder. Regent. Oh, lekker. Chocolade ei. Oh, lekker. Ik dacht van, nou, dat is die standaard cake. Gaan we gewoon de helft doen, zo samen? Nee, Ga je de helft maar, Lil? Ja, is goed. veel groter. Ja, want ik wil wel een roos.